Zoals u ziet, sta ik hier voor onze nieuwste machine. We zijn hier in een akker-graslandgebied. Vrij natte bodem, veel klei en veen. Daarom waren we al in een vroegtijdig stadium geïnteresseerd in deze Güttler-combinatie. De grote voordelen van deze Güttler-combinatie waren eenvoudigweg voor ons de beste oplossing. In onze regio is grasland de grootste leverancier van voer. En daarom is het gewoonweg belangrijk dat we ons grasbestand op een goed niveau en winstgevend houden. Met deze Güttler-combinatie hebben we goede ervaringen opgedaan. En omdat we de frontwals al hebben, zijn we samen met de firma Güttler gaan overleggen of we dan ook niet met een cultivator achter de trekker ook op een goede en goedkope manier de maïshoppen kunnen bewerken. Ten aanzien van schadelijke motten, zoals de maïsstengelboorder. Zodat de planten dusdanig vernietigd worden dat de larven niet kunnen overwinteren. Het resultaat ziet er zeer goed uit. En zo kunnen we onze wals, die we nu al voor grasland inzetten, daarom ook goed voor akkerland gebruiken. Hier zijn we op een van onze graslandpercelen. Zoals u ziet is het hier nog steeds pure klei. Daar meer naar beneden zitten we al echt op veen. Om hier optimale grasbestanden te kunnen krijgen, hebben we voor deze Güttler-machine gekozen. Omdat deze gewoonweg de beste werking heeft. Een optimale gewichtsverdeling, het oude gras wordt er met de wietheg uitgetrokken en achter wordt elk jaar minimaal 10 kg graszaad doorgezaaid. Zodat we in het nieuwe voorjaar een goed grasbestand op de percelen hebben met hopelijk goede opbrengsten.